De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. In die tijd sprak Jezus tot de menigte over het rijk Gods. En wie genezing nodig hadden, genas hij. Toen de dag ten einde begon te lopen, kwamen de 12 naar hem toe en zeiden: stuur de mensen weg. Dan kunnen ze naar de dorpen en gehuchten in de omtrek gaan om daar onderdak te vinden. Want hier zijn we op een eenzame plek. Maar hij antwoordde: geeft gij hun maar te eten. We hebben niet meer dan 5 brood en 2 vissen, zeiden ze. Of we zouden voor al dat volk eten moeten gaan kopen. Er waren naar schatting wel 5000 mannen. Hij gelastte nu zijn leerlingen: laat ze gaan zitten in groepen van ongeveer 50. Dat deden ze en ze lieten allen plaatsnemen. Daarop nam hij de 5 broden en de 2 vissen, sloeg de ogen ten hemel, sprak er de zegen over uit, brak ze en gaf ze aan zijn leerlingen, om ze aan de menigte voor te zetten. Allen aten tot ze verzadigd waren, en wat ze overhielden haalde men op, 12 korven met brokken. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Vandaag viert de kerk het feest van het heilig sacrament. De Eucharistie staat centraal. Vandaag meer in het bijzonder. Onze aandacht wordt er helemaal op gericht. In feite staat elke zondag, beter gezegd elke dag, de Eucharistie centraal. Wij gelovige mensen, wij leven naar de Eucharistie toe. En we leven vanuit de Eucharistie. Je mag zeggen, de Eucharistie is het hoogtepunt van het wekelijks, ja dagelijks leven. Het is Jezus Christus zelf die de Eucharistie ingesteld heeft bij gelegenheid van het laatste avondmaal, aan de vooravond van zijn lijden en dood. In de Eucharistie gaf en geeft hij zichzelf. Zijn lichaam, zijn bloed. Wij worden als gelovige mensen met hem gevoed. Het is Jezus Christus zelf die tot ons komt, die in ons komt. God zelf die verblijf in ons neemt. Op een wijze die mysterievol is. En tegelijkertijd uiterst reëel. Het gaat immers om de sacramentele werkelijkheid van Christus tegenwoordigheid. God is blijvend onder ons aanwezig. God is blijvend in ons aanwezig. En wij kijken naar hem met de ogen van het geloof. En ervaren zijn tegenwoordigheid. Op die wijze wil God ons leven lang helpen om van hem te zijn. En in toenemende mate. Meer en meer. En ooit, als we heen gaan uit dit leven, dan mogen we hem zien. Met eigen ogen, van aangezicht tot aangezicht. Hem die we hier middels sacramentele tekenen van brood en wijn ontvangen. Dat Christus blijvend aanwezig is in de Eucharistie, komt vooral ook tot uitdrukking in het feit dat de Eucharistie
aanbeden kan worden. Dat Christus aanbeden kan worden. Dat God aanbeden kan worden. En wij bewaren hem in het tabernakel. En wij tonen hem in de monstrans. En we trekken met hem, aanwezig in de monstrans, op Sacramentzondag door de straten. En zo stellen we Christus, God zelf, centraal in ons leven. We bidden tot hem, we trekken met hem op. En we vragen om Gods zegen over onszelf en over alle andere mensen. Daar ligt de opdracht van ons gelovige mensen. God eer te brengen. God te aanbidden. Te bidden voor andere mensen. In dienst te staan van andere mensen. Te doen wat Christus gedaan heeft. Hij die zichzelf weggeschonken heeft aan God ten bate van ons mensen. En wij in zijn navolging, ook wij aanbidden God. En schenken ons weg ten bate van andere mensen. De navolging van Christus. Amen.